Welcome, welcome, Scorpion. It is the month of Juli, and we can't even kijken. Scorpion is here, aimed to some sort of a oneerlijk spelletje that was creëerd. Mensen al recognize that Juli Scorpion kunnen worden connected with some sort of oneerlijk spelletje. Some sort of a onderzoek, international onderzoek. Een grote bedrijf recognize dat papier was gekopieerd door jouw bedrijf of jouw organisatie. Nou, en voor een RAM. Een RAM is nou een heleboel problemen. Mensen recognize dat een RAM sprak de waarheid niet. Een RAM is kapot. De eind voor Elia Zakerman. Mensen recognize dat Elia Zakerman is te ver gegaan. En samen afcreëren een heleboel problemen en issues. Een groot onderzoek is geplaatst omdat mensen recognize. Here it is, dat een Waterman vrouw have iets gedaan dat was niet door de bocht. Een Waterman vrouw have some sort of a data en informatie van een Stenbock geaccess. Dat was niet van toepassing. Mensen komen daarachter en recognize wat een Waterman vrouw van de buitenlanden heeft gedaan en problemen voor deze persoon. Een bank financial institution have inzicht en recognize wat een stier heeft gedaan. Mensen nou gaat achter een stier en recognize dat een stier creëert some sort of a fraud bij een bank financial institution. Dus heel veel van jullie Scorpion had gewerkt met een stier om iets te doen. Some sort of a contractual overeenkomst te maken dat was niet gebaseerd op feiten. Mensen al recognize dat jullie Scorpion was daarachter. Een maakvrouw is nou kapot. Mensen recognize dat een maakvrouw had some sort of a geheim contractual overeenkomst. Mensen recognize dat iemand heeft een maakvrouw some sort of a contractual overeenkomst dat was niet voor deze maakvrouw. Mensen nou zitten vragen hoe deze maakvrouw uit de contract gekregen en hoe een maakvrouw is terug in Nederlands gekomen en heeft Nederlands de informatie. Een leervrouw is nou kapot. Mensen recognize dat een leervrouw heeft hetzelfde documentatie en informatie. Een leervrouw is nou in een heel veel problematieke situatie. Een leervrouw op werk voor sommige van jullie Scorpion is kapot. Voor fraudier om te copy data en informatie. En mensen hebben gezien conflicts voor een vrouw op de workvloer omdat de vrouw heeft een fraud gecreëerd. Op de workvloer, some sort of onderzoek is nou geplaatst omdat mensen recognize dat een tweeling heeft hetzelfde contractual overeenkomst van iemand anders. Mensen nou zitten kijken hoe kan dat een tweeling documentatie en informatie heeft en die hetzelfde, some sort of a contractual overeenkomst. Meerdere mensen hebben hetzelfde contractual overeenkomst. Dames en heren, geheim of een weeskalman en een weeskalvrouw is oud. Misschien deze mensen zijn partner. Deze mensen is nou kapot. Mensen recognize dat een weeskalman en een weeskalvrouw had een contractual overeenkomst aan een tweeling gegeven. Mensen recognize some sort of a secret contractual overeenkomst. So here, een weeskalman wordt je grootste vijand, een weeskalman en een weeskalvrouw. Een weeskalman en vrouw heeft iets gedaan dat was niet door de boek. En eind deze mensen worden ontslagen. Mensen recognize now, een weeskalman is nou in een heleboel problemen. This weeskalman en zijn vrouw hebben iets gedaan. En ze wordt kapot omdat mensen recognize that some sort of a fraud was created.
Een groot onderzoek is nou geplaatst aan een watermanvrouw in some sort of a override institution, omdat mensen recognize dat de watermanvrouw heeft access some sort of a data en informatie en geven het aan een Leo. En deze watermanvrouw is nou kapot. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat een kreef en een tweeling, een tweelingvrouw is kapot. Mensen recognize dat een kreef en een tweeling gebruikt documentatie en informatie om heel veel geld te verdienen. Een groot beoordeling komt op aan een tweelingvrouw en een kreefvrouw van falsifying documentatie en informatie en hebben een heleboel geld verdiend aan de volste benodigdheid. Dus, dames en heren, die recognize dat een kreef en een tweeling hebben hetzelfde contractual overeenkomst, hetzelfde details en informatie. En nou mensen recognize dat iemand hebben een weeskal is degene dat heeft een contract aan een tweeling gegeven. In your house, Schorpioen, a huge onderzoek, an international corporation, have some sort of a huge onderzoek in je bedrijf, some sort of auditing. Je bedrijf wordt geauditen, Schorpioen. So in your house, Schorpioen, een groot onderzoek. Je kan ook in je huis, in je bedrijf, jullie Schorpioen, some sort of een groot onderzoek is geplaatst aan jullie Schorpioen voor some sort of a breach van data, omdat een international corporation recognize dat jullie hadden hetzelfde, dat iemand, meerdere mensen hebben hetzelfde data en informatie en die recognize dat het komt van jullie Schorpioen bedrijf. Dus jullie Schorpioen gaat even terugkijken aan een weegschaal. En jullie Schorpioen gaat de weegschaal man en vrouw opgeven. En zeggen dat de weegschaal man en vrouw is degene dat heeft de data en informatie aan jullie gegeven. Dus er is een situation, de geheim, de eind voor een Leo-vrouw. Mensen komen achter de geheim van een Leo-vrouw, sommige van jullie Schorpioen, that was connected met een Leo-vrouw. Deze vrouw is in heleboel problemen. Deze vrouw gedraagt some sort of a contractual overeenkomst en have some sort of a contractual overeenkomst van iemand anders. En ik zie dat problematische situatie. Dus een heleboel van jullie probleem met corporation institution. Mensen nou krijgen om te weten wat ik kreef heb gedaan. Geen succes voor een maag en een boodschatte person. Mensen in authority recognize dat de boodschatte person aan de maag geholpen om iets te krijgen. Dat was niet van toepassing. Veel mensen nou krijgen inzicht en recognize de oneerlijk spelletje van wat het creëert en hoe ogen opgeleid mensen manipuleren situatie en use ze macht in de verkeerde manier. Dus heel veel van jullie Schorpioen wordt blij omdat jullie Schorpioen is zoiets als je boss, je supervisor of je man heb je manipuleer in een manier en create een heleboel chaos voor u en je familie. Heel veel van jullie Schorpioen gaat nou krijgen inzicht over wat een watermanvrouw heeft gedaan. Heel veel van jullie Schorpioen dat hebben kennis en vrienden, dat is een Schorpioen en een tweeling. Een Schorpioen en een tweeling hebben iets gedaan dat was niet door de bok. Mensen krijgen inzicht en recognize wat deze mensen hebben gedaan en hoe deze mensen hebben documentatie en informatie geaccess. Dat is niet van toepassing. Een weegschaal man en weegschaal vrouw is in een heleboel problemen met some sort of a contractual overeenkomst, omdat die recognize dat iemand anders heeft hetzelfde contractual overeenkomst en mensen beginnen te vragen om de maken van de contract. Hoe kan 3, 4 mensen hebben hetzelfde contractual overeenkomst? So, mensen gaan nou recognize dat ook opgeleide mensen deden dingen dat was niet door de bocht. En door dit, het gaat even een huge
onderzoek wordt gedaan waar jullie Schorpioen worden gepakt hiervoor. Een eind voor een leeuw en een ramman. Een watermanvrouw vanuit het buitenland is in een heleboel problemen. Die recognize wat deze watermanvrouw heeft gedaan. Mensen beginnen soms soort van onderzoeken over een oude leeuwvrouw te plaatsen en te onderzoeken, omdat er is heel veel conflicts. Die recognize wat deze persoon heeft gedaan. Op de workfloor mensen recognize dat een weeskal man en vrouw have some sort of a double contract gecreëerd. En ik zie een onderzoek komt tegen deze mensen. Een tweelingvrouw is nou in heleboel problemen, omdat mensen recognize dat een tweelingvrouw heeft documentatie en informatie dat ook een leeuw heeft. Dus mensen nou recognize that some sort of a contractual overeenkomst was gecopy en duplicate en 2 of 3 mensen hebben hetzelfde data en informatie. Dus problematische situatie voor dat komt uit. Mensen recognize wat een maag en een weeskalvrouw heeft gedaan. Mensen recognize de connection met de maag en een tweelingvrouw. En mensen krijgen inzicht wie deze maag en tweelingvrouw is. Mensen krijgen inzicht op een stier en hoe een stierman runt zijn zaken. Een groot onderzoek is geplaatst. De Schorpioen wees voorzichtig. Heel veel informatie en data komt uit en mensen recognize hoe een leeuw kunnen zo rijk worden en hoe een leeuw kunnen zoveel geld krijgen die nou krijgt inzicht en recognize wat was aan de hand. Dus de hand is hier omdat een tweelingman gaat nou achterkomen, heleboel oneerlijk spelletje dat was gecreëerd en mensen krijgen inzicht dat heel veel mensen creëren some sort of a fraud bij frauderen door copy van documentatie en informatie. Oké. Jullie krijgen nummer 7, nummer 78 en de dry desert, nummer 31 is 4 en nummer 52 is 7. Dus het is een situatie, laat los van de ego en als je laat los van je ego, alles gaat goed komen voor jou. Mensen dat voelen zoiets als ze kan niet vooruit of voorgaan, daar zijn onmogelijkheid, daar zijn manier om uit een situatie te komen. Het is een positieve month, Scorpions. Ik zal zeggen geniet. Namaste.